Het hoogtepunt van het Limburgs tennisseizoen is ongetwijfeld het nationale ranglijsttoernooi in Brunsum. Op de 10 banen van het sportcomplex aan de Wieweg wordt het kampioenschap al sinds jaar en dag georganiseerd door tennisclub LTC. Door de financiële crisis ging dat ditmaal echter niet zonder slag of stoot. Ja, dat mag u wel zeggen. Dat is echt een zijden draadje geweest om het toernooi financieel rond te krijgen. Maar we hebben ongelooflijk veel steun gehad van de gemeente Brunsum, die, zoals u weet, het breedte sport enorm propageert, maar ook het toernooi absoluut binnen de gemeentegrenzen wil houden en hebben voor dit jaar. Dus we hebben goede steun van hen gekregen. En er zijn een aantal nieuwe sponsoren gekomen die toezeggingen hebben gedaan. En daardoor hebben we dit toernooi wederom kunnen organiseren. Hoe groot is dit toernooi eigenlijk in Nederland? Ik denk dat het toernooi groter is dan we over het algemeen aannemen. En misschien wij in alle bescheidenheid ook hebben gedacht. Het is een 4-sterren toernooi. Een van de weinige 4-sterren toernooien in Nederland. Er zijn er 2 in Limburg. Dit is de 43ste keer. Top van Nederland is aanwezig. Dat bedoelen we dus echt binnen de top 10 spelers. Zowel bij dames als bij heren. Ook enkele internationaal bekende tennissers waren in het verleden te gast op het toernooi in Brunsum. Naast Schenk Schalke vroeg ook Michaela Krajicek een aantal jaren geleden voor een wildcard. Toch zijn er ook nu enkele talenten die ver kunnen komen in de tenniswereld. Nou, ik denk als ik kijk naar de topper die vorig jaar gewonnen heeft, Jasper Smit, die niet te oud is nog, een ongelooflijke impact heeft en lengte heeft, van heb ik jou daar. Zondag moet u maar eens komen kijken hoe deze jongen de lijn hier uit het park slaat. Zo mooi dat hij kan tennissen. Ja, ik ben eerste geplaatst, dus dat betekent dat ik de speler ben met de hoogste ranking. Dus ja, dan verwacht iedereen van je dat je wint. Het kan, als ik goed speel. Maar ja, goed, ik moet nog 3 potjes winnen, dus eerst maar de volgende potje morgen. 3 potjes moet je nog winnen. Hoeveel heb je er ondertussen gespeeld? 2 heb ik gespeeld, eentje gisteren en eentje vandaag. En allebei gewonnen? Ja, dat moet wel, anders dan mag je naar huis. Dus het is een wedstrijd verliezen en je ligt eruit? Dat is altijd zo, ja. Horen we de komende jaren nog meer van jou? Zover kijk ik niet vooruit hoor. Ik bedoel, ik speel dit jaar en als het allemaal leuk is en goed gaat, dan speel ik volgend jaar weer en dan zien we het wel weer. Zijn het eigenlijk alleen Nederlandse spelers hier of ook uit het buitenland? Nou, het aardige is, we hebben wat mensen uit Litouwen. Dat zijn jonkies, 10 en 11 jaar, die blijkbaar daar in de top zijn van hun categorie. En die hier in Brunsum komen spelen. Een aantal Nigerianen die komen spelen, die ook een fantastische wedstrijd op het veld laten zien. Zeer sportief zijn. Ja, ik denk dat het internationaal allure zou kunnen gaan krijgen. Nu de tennissers uit binnen- en buitenland het toernooi in Brunsum hebben gevonden, blijkt dat nog niet het geval te zijn bij de diverse media. Ja, jullie zijn koploper. Hartstikke goed dat jullie dat doen. Ik denk dat dat eigenlijk waard is voor iedereen die hier vrijwillige organisatie draagt en al heel veel jaren inzet, dat het bredere bekendheid moet krijgen in Limburg, maar misschien zelfs ook in Zuid-Nederland of Nederland. Helemaal mee eens. Het Brunsum Open tennistoernooi heeft een belangrijke plek in de Limburgse en Nederlandse tennissport. En wie weet staan de winnaars van dit toernooi over enkele jaren op Wimbledon.